Welkom studenten van HAVO 5, VWO 6. Welkom bij dit filmpje over het examen van 2024. En we zijn bij vraag 15. E pergunta, pa Hollandes. De Nederlandse Antillen kenden twee bestuurslagen, een lands- en een eilandsniveau. Un nivel de país y un nivel de isla. Twee bestuurslagen. Volgens Fruitier was dit een infraction din autonomia. Het was een obstakel tot de bestuurlijke autonomie van de Nederlandse Antillen aantasten. Un infraction di autonomia. Volgens Fruitier de schrijver van je reader over staatsrichting voor HAVO en VWO. Leg uit waarom Fruitier gelijk had daarmee dat de twee bestuurslagen, un nivel de país y un nivel de isla, een infraction die autonomia was. Waarom zat dit de autonomie van de Nederlandse Antillen in de weg? Un infraction die autonomia. Ik kon te staan. Door het bestaan van twee bestuurslagen, dos niveles de gobierno, hoogbiaterinan dubbel. Dus door het bestaan van twee bestuurslagen was er sprake van dubbele taken die vervuld moesten worden. Dit kostte veel geld en was inefficiënt. Isso aqui está caro e hopi inefficiente. Dit kostte veel geld, caro, en was inefficiënte. Partidos. Nederland moest financieel bijspringen. Die kon, omdat de twee bestuurslagen heel veel geld kosten. Caro en inefficiënte. Dus de twee bestuursniveaus, dubbele taken, kostte veel geld en was inefficiënt. Nederland moest financieel bijspringen. Dat is een beetje een rare manier van uitdrukken. Pa assisti financieramente. Hollanda, ja? Nederland moest pa assisti financieramente. Nederland moest financieel bijspringen. En in ruil daarvoor verlangde Nederland meer toezicht. En het ging ten koste van de bestuurlijke autonomie van de Nederlandse Antillen. Dus dat Nederland financieel moest bijspringen, ging ten koste van de autonomie, Esekita malu pa autonomia. Dat Nederland moest bijspringen, was slecht voor de autonomie. Als we oefenen met SIS, ga naar SIS en vul deze code in, dan kun je oefenen met meer keuze, combinatie en volgorde vragen via SIS en via deze code.